name het jeugdig karakter vond ik fantastisch. Laten we wel wezen, ze zeggen wel, de jeugd heeft de toekomst. En dat is natuurlijk ook het geval. Dus als we als partijen mogen werken met de stem van de jeugdigen, dan is dat voor ons goud waard. GroenLinks PvdA is een gelijkwaardige, solidaire samenleving van enorm belang. Kijk, we hebben gewoon een probleem. En een probleem is dat we zien dat jeugdigen, jongeren die vanuit de eilanden komen en hier willen studeren, te maken krijgen met torenhoge schulden, studieschulden. Studeren is duur en zeker ook als je afkomstig bent vanuit de eilanden moet je echt wel een buffer hebben opgebouwd. Omdat je ook te maken krijgt met huisvesting, kosten, lasten, levensonderhoud, voeding, kleding en ga zo maar door. Dus op het moment dat je de keuze maakt om vanuit de eilanden over te komen om in Nederland te gaan studeren, moet je daar heel erg bewust van zijn dat dat een hele intensieve, maar ook een hele dure aangelegenheid kan zijn. Dus het is van belang dat als je dus terug zou willen keren, en heel veel studenten willen ook terugkeren naar de eilanden, een aantal willen dat niet en dat is hartstikke goed, prima. Die hebben hier wat ons betreft ook een heel belangrijke rol in de versterking van de economie hier in Nederland. Dus ik zou zeggen, die kunnen vooral ook blijven, maar degenen die terug willen, ja, die krijgen ook weer te kampen met het feit dat ze met dus torenhoge schulden, studieschulden, weer terug moeten gaan naar het eiland van herkomst. En dat is een probleem. Want de inkomsten op de eilanden is relatief lager dan de inkomsten, het loon, die je hier in het Europese deel van het Koninkrijk kan verdienen. Dus ze gaan daar minder verdienen, maar de schulden blijven even hoog. En dat betekent dus dat ze ook gewoon in de knel komen. Dus wij stellen voor, vanuit GroenLinks PvdA, om tot een fonds te komen waarin studenten die dus teruggaan naar de eilanden, als ze daar dus minimaal 5 jaar teruggaan en daar ook daadwerkelijk hun bijdrage leveren aan de Arubaanse community in dit geval, dat er een deel van die schulden, van die studieschulden, wordt kwijtgescholden.